Ja. Ik denk dat ik zingen. Dari anak kan. Kembang gua ambil kan. Oh, koop alle expensive karakter te usen in scene. Fast and Furious was altijd een movie van racing. En toen was het action. Go. It's niet een movie wat je bent serieus van. Je gaat bij je disappointed worden. Kom je nog 10 seconds to go. Ik was aan het vol, Your bruis. push-ups like is overweight. Ik was aan het overweight. Ik ook. Ja. Ik kan maar stop. Wat hier geen vet kunnen mens. Twee drink naar vet kunnen mens. Ik heb zelf goed te geëerd wat jullie geëerd hebben. Ik ga van daar uit. Al had ik geen oor blijven. Al geen nieuws in het oor. Wat ga je van, hè? Ik is moeg la. Is het klaar? Nee, jij nog 10 seconds. Au! Au! Hier gaat het, lijkt het klaar.